Ik ben op pad voor de grote Vroege Vogels fotowedstrijd. Wie uit de Vroege Vogels community heeft de allermooiste natuurfoto van 2021 gemaakt? Dus ik ben op mijn knieën gaan zitten en ik heb mijn fotostel zo stil mogelijk gehouden tijdens het fotograferen. Jullie hebben zelf mogen stemmen op allerlei foto's die op onze site binnengekomen waren. Er is een hele ranking uitgerold. Ik ben nu op weg naar de winnaar. Ja, 45. Hey, jij bent Tim, als het goed is. Ik moet je feliciteren. Ja, hartstikke leuk. Want ja, we staan hier met allemaal prijzen en een lekkere taart. Jij hebt de mooiste foto van 2021 gemaakt. Nou, daar ben ik heel blij mee. Met die waanzinnige spechten van je. Ja. Nou, wat tof. Ik heb iets lekkers bij je en bij me en ook nog prijzen in mijn zak. Mogen we verder komen? Nou, we hebben een kleine prijs voor je. En dat is de Vroege Vogels thermosfles en een flesje alcoholvrije bubbels. Kijk eens. Ja. Op de, nou ja, die gaat dan mee met de thermosfles natuurlijk. Ja. Kun je iets over die foto vertellen? Iedere foto heeft natuurlijk een verhaal, hè? Begin dit jaar, op 2 januari, was ik wandelen met mijn broertje. En toen zagen we al zwarte spechten. Maar het was me niet gelukt om die te fotograferen. Ik fotografeer ook wel tijdens mijn wandelingen. En toen zagen wij 2 spechten achter elkaar aanvliegen door het bos. En die hebben we een beetje gevolgd. En toen begon het ineens echt heel hard hagelen. Het werd ook heel donker in het bos. Dus ik ben op mijn knieën gaan zitten en ik heb mijn fotostel zo stil mogelijk gehouden tijdens het fotograferen. En het licht was gewoon heel mooi op dat moment. En ja, die 2 spechten, je ziet wel eens zwarte spechten en je hoort ze wel eens. Maar 2 bij elkaar en zo agressief naar elkaar toe, dat zie ik ook gewoon niet zo vaak. Toen kwam ik op het idee om dit jaar bij te gaan houden hoeveel verschillende soorten vogels ik kan fotograferen in een jaar. Ik heb gewoon hier een sheet bijgehouden met alle vogels die ik ben tegengekomen en ook waar ik ze tegenkom. Dus AWD staat voor Amsterdamse Waterleidingduinen. Dit was mijn 100ste soort op 27 maart. Ja. En ik zit nu op 204. Oh, dus je bent al over de 200? Ja, ik ben over de 200 gekomen. Ja. Kunnen we eens wat foto's bekijken? Het is bijna niet te zien, maar er vliegt hier een havik. En hij vliegt boven het water. Het is zo mooi. En hij volgt hier een wintertaling onder water. Oh, die probeert te... Ja, die wintertaling die dook onder water. En hij bleef er een tijdje boven vliegen. Volwassen zeearenden die hebben een wat lichtere kop. En een geheel witte staart. Dus dit is een eerste of tweedejaars zeearend. En ik was een beetje aan het kijken naar mijn foto's die ik genomen had. En ik kijk weer op. Dat is een draaihals. Dus nou ja, dat was wel een van mijn soorten die hoog op de lijst stonden om hopelijk tegen te komen in het jaar. Je gaat door? Ja, dat sowieso. Na 1 januari? Ja, ik zet de teller weer op 0. Op 0? Ik zet de teller weer op 0 en dan ga ik gewoon kijken of ik volgend jaar meer of minder kan zien. Ja. Hij popt wel. Sparkling, de echte sparkling specht. Komt-ie? Zo!